Nou, is er wel iets heel bijzonders op de fiets. Ja, een oele. Ja, het weer. Toen ik wat lidje weer vond ik altijd al echt hele bijzondere beesten. En toen dachten mijn ouders van, nou dan moeten we maar in helden. Ja, nou dat dient net zo moeilijk hoor, hè? Want ik ben beide gekke beesten, dus dat is allemaal kleren. Wat is het weer voor een beestje? Een witwangdwerg oorruil, een Afrikaanse soort. En qua karakter, hoe zou je het omschrijven? Leef, soms een beetje bangig voor oorvogels. Leef, vriendelijk, eigen karakter. Kijk eens aan je. Nou ja, we hebben hem altijd steeds maar mijn blokje om te rennen. Maar de hoenden en zo hebben we eigenlijk ook altijd bij ons op een handskool en zaten. Dachten we, nou misschien vindt het wel leuk om te fietsen, maar te fietsen. Fietsen nou vaker mooi of zonder het weer? Mij. Ja? Ja, mij. Hij vindt het altijd leuk en het is altijd gewoon leuk. Dat is haar beste vriend. Ja, dat ben echt vriend. Ik ben echt van elkaar maken, steeds maar. Ja? Ja. Nou ja, meestal dan gaat er steeds maar vroeger heen, zodat het meer aerodynamisch is. Maar ja, ik vind het wel grappig. En dan gaat er helemaal Jimmy Hoorn heen, zo van uit de wienwaai. Maar hij vindt het ook wel mooi, want dan gaat er omheen en zo. Dus. Ik behandel je met respect en doe met alle beesten met respect behandelen. En dan kom je een heel eind.